Wie had ooit gedacht dat iemands verjaardag zou resulteren in deze dag? Helemaal wetende dat ik tijdens ons eerste contact met de Potje Party & Co. de nelpaard na moest doen. Gelukkig prikte jij daar doorheen. Met als resultaat dat we nu alweer ruim 4 jaar samen hebben doorgebracht. Met erin veel bijzondere momenten waarin we al vroeg in onze relatie steun bij God en bij elkaar vinden. En dat is dan ook één van de vele dingen die ik zo geweldig vind in jou en in onze relatie. We zijn er allebei van overtuigd dat het door God is dat wij samen zijn. Vandaag is jouw dag. Je gaat trouwen met Dirk, waar je zoon van houdt. Lieve Dirk, daar staan we dan vandaag tegenover elkaar op de belangrijkste en mooiste dag van ons leven. De eerste ontmoeting met jou kan ik me nog goed herinneren, ook al wist ik amper wie je was en zagen we elkaar maar kort. Maar, en daar komt hij weer, jouw imitatie van een lok op van een nijlpaard, die is nou eenmaal bijgebleven. Vanaf het begin af aan voelden wij die klik. Op WhatsApp, in het echt, we waren elkaar al snel aan het plagen, grapjes aan het maken met elkaar en veel met elkaar aan het lachen. Maar we hadden het ook direct over de serieuze dingen en over ons geloof, we konden direct goed met elkaar praten. Ja, we hebben beide altijd het gevoel gehad dat God ons aan elkaar heeft gegeven. Een echte match made in heaven. In de afgelopen 4 jaar hebben we al heel veel mooie momenten met elkaar mee mogen maken en naast elkaar mogen staan in de wat moeilijkere tijden. Een lach, een traan en ja, soms ook chagrijnig zijn, alles hebben we met elkaar meegemaakt en zullen we ook nog heel veel meer met elkaar gaan meemaken. Dat ik vandaag hier zo tegenover jou mag staan, waar onze familie en onze vrienden bij zijn en bovenal onze Heer, is ongelooflijk bijzonder. Dat we ons leven samen mogen beginnen, voelt als een enorme zegen. En al die 4 jaar samen weet ik dat jij mij kent zoals ik ben. Dat jij de persoon bent die klaarstaat wanneer dat nodig is. Ik weet dat er bij jou altijd tijd is om liefde te kletsen. Ik weet dat jij altijd het beste met mij voor hebt. Ik weet dat ik bij jou kan komen wanneer dat ook nodig is. En ik weet boven alles dat jij niks liever wilt dan met God leven. Thank you.
Lieve Rebecca, daar gaan we dan. We mogen hier staan om samen voor God ja tegen elkaar te zeggen. Elkaar te accepteren als man en vrouw. En daarom wil ik je voor God dan ook de volgende belofte doen. Ik beloof je trouw te zijn en te helpen in het opbouwen van je relatie met God. Ik beloof je het makkelijk te maken om van mij te houden. En dat ik er zal zijn als je me nodig hebt. Ik beloof je dat ik altijd van je zal houden en je dat in je liefde zal laten zien. Ik beloof je te helpen en zal je steunen in de dingen die jij en wij samen mogen doorgaan. Dit en nog veel meer beloof ik je voor God. In de wetenschap dat jij in zijn beeld gemaakt bent. Dat jij in zijn ogen perfect bent. En dat alles samenkomt onder die ene persoon. En daarom is mijn wens ook voor ons huwelijk dat God altijd de basis mag blijven vormen voor onze relatie. Zoals dat ook is samengevat in Johannes 1 vers 4 vers 19. Namelijk dat er liefde is gekomen door God. Dat hij ons door zijn zoon heeft gekocht. En dat wij daarom van God mogen houden. En dat die liefde als voorbeeld mag dienen hoe wij van elkaar mogen houden. Lieve schat, ik hou zo ongelooflijk veel van jou en daarom mag, kan en wil ik ook met God als onze getuige deze woorden naar jou uitspreken. Ik beloof je dat ik je trouw zal zijn. Dat ik bij je zal blijven in goede en in slechtere dagen, in gezondheid en in ziekte. Dat ik naast je zal staan en ook achter je om je te steunen wanneer je dit nodig hebt. Ik beloof je dat ik samen met jou elke keer weer op zoek zal gaan naar de weg die de Heer voor ons heeft bedacht. Dat we hem samen blijven zoeken en dat ik je zal helpen om onze relatie met onze Heer te verdiepen. Ik beloof je lief te hebben, net zoals Christus zijn gemeente heeft lief gehad. En ik beloof je dat ik met je zal blijven lachen, in jou geïnteresseerd zal zijn en tijd voor je vrij zal maken. Ik beloof je te stimuleren om nieuwe dingen te ontdekken en om er samen even op uit te gaan. Hierin beloof ik je ook rekening te houden dat we soms ook even wat rust nodig hebben. Ik beloof dat ik naar je zal luisteren en zal helpen waar ik maar kan. Dat je bij me terecht kan met alles waar je mee zit en dat ik ook met mijn zorgen bij jou zal komen. Ik beloof je dat ik je mee zal nemen in de dingen waar ik enthousiast van word en dat ik je altijd zal laten voelen dat ik ongelooflijk veel van je houd. Dit alles beloof ik je tot de dood ons zal scheiden of tot onze Heer terug zal komen. Lieve Rebecca, ik hou van je en ik ben blij dat jij voor mij hebt gekozen.